Zo rieden de band uit Tietzerk over het parkeerplak hinnen. Er waard een skelterrace houden, dat 18 jongens op skelters om mij dienen. Nou, het was eigenlijk altijd al een beetje mijn idee om een skeltrace te organiseren. En nou ja, dat mislukte de hele tijd. Maar nu kwamen we in combinatie met het jeugdwerk en nou ja, nou is het toch gelukt. Ja, daar ben ik heel trots op. In de organisatie zitten 4 jongens tussen de 8 en 11 jaar die het al je goed uitdacht hebben. Nou, we hebben een puntentelling. En bijvoorbeeld dan wil ik eerste, dan krijg ik 10 punten. Maar ze gewoon zelf proberen zoveel mogelijk punten te scoren en hopen in de finale te komen en die te winnen. Even een applaus voor deze winnaar, Stijn Baas! Oké, we gaan ons weer opmaken voor de volgende wedstrijd. De race liep het een beetje op autocross, maar dan met skelters. De jongens binnen grote fans van het stokkarracen en hadden dan ik dezelfde vlaggenmethode broekt. Vlagje in je auto, wat er nou gebeurt. Als ik geel vlagje, dan moet iedereen sloom rijden. Red is dat iedereen moet stilstaan, omdat er waarschijnlijk iets is met een crash. En green is full gas. En dan hebben we ook nog de finishvlag. Nou ja, we racen op verschillende niveaus. En nou ja, wit is beginners, geel is wat beter, blauw nog beter, red is nog beter. En ik rijd mijn lampjes, dat is echt heel goed. Aan de kant van de dik stienen een soort ouders met bewondering naar haar band te zien. Als hij iedereen in spier gaan. Als ze alle jezelf regelen, dus dat is natuurlijk superleuk. Ja, ben je dan een grutsk? Ja, absoluut. Ja, we zien hoeveel mensen hier aan de kant staan, dat is geweldig. Lekker!